Het begon van de morgen allereer heel mooi. Prachtig waar en mooi ijs. Maar al gauw wordt duidelijk dat er viesten te volle mensen op het ijs komen. Zo verneemt ik Anne Bergsma. Hij wie al betierder gingen vanwege de verwachte drukte. Maar hij zocht al gauw dat het spijker rint. Hier wel 6 verschillende opstapplakken. Dus ze kwam ik overal op het ijs. En toen die nauwe sledjes, dat wie al kreeg rennen, zeg maar. En dat het alles kwam er bij elkaar. En vooral die sledjes, die winnen zo hartstikke min. Die zitten vol squorden. Dat werd er op de smelle sledjes leidt waar de mensen met karren oerzet. Maar nevens Bergsma wie het op oren plakken ekkel dreig. Weer stik op een maar, weer op zich wel mooi ijs. Maar dan weer er een van het ijskwalster. En dan weer er alleen maar de poort heen gegaan. Dat ik denk, dit is als die vracht van 10.000 mensen heen komen, dan wordt het haast al een stuk minder. En hoe langer het worden, hoe groter de chaos. En wie mijn laatste stempelpost, dus die ik woon hoe droog maar dus die was al 100 meter ver. Dat kost wel zien dat een gas weer. En toen ik van het ijs zou gaan, dan kwam naar kloften meisken. En het waren alle sirenes met auto's en dieken uitzetten, zeg maar, dat meisken er net meer heen mochten gaan, zeg maar. Dat. Ik denk, dit rent goed uit de klauwen. In Friesland binnen sneun de eerste officiële tochten. Maar hoop je dat dat minder problemen jouwt.